Ja, spare ribs van je Master Touch. Wij leggen je vandaag uit hoe je ze 3, 2, 1 van die barbecue kan toveren. Altijd lekker, spare ribs van de barbecue. En deze keer maken we gewoon normale Hollandse spare ribs. En we gaan ze maken volgens de 3-2-1 methode. Normaal gesproken, als je 3-2-1 doet en je hebt van die dikke buikribben of dik bevleesde ribben, dan doe je ze dus 3 uur roken, 2 uur ingepakt en 1 uur in de saus. Nou, deze zijn wat dunner. Het zijn de meer gebruikelijke spare ribs die je ook koopt bij de slager. Dus wat we gaan doen, we gaan ze een periode roken. Dat zal ongeveer 2 uur zijn. Dan doen we ze ingepakt. Dat zal een uur, 1,5 uur zijn. En dan doen we ze nog een half uurtje in de saus. En dat gaan we dus allemaal maken op de Weber Master Touch. Je spare ribs voorbereiden. Hoe doe je dat nou? Nou, het is eigenlijk heel simpel. We hebben hier een mooie Hollandse rib. We gaan er niet heel veel aan doen. Je kan hem nog helemaal bijsnijden. Dat gaan wij vandaag niet doen. We willen het zo simpel mogelijk houden. We draaien de rib om en dan zien we hier een wit stuk liggen. En dat is het vlies. En dat vlies dat wil je eraf hebben. Dat is eigenlijk heel simpel. Je pakt een bordje, daar doe je je vork onder. Je wipt hem zo hop omhoog. Dan mag je duim eronder. Je trekt hem los. En dan probeer je zo netjes mogelijk dat vlies eraf te trekken. Een beetje op deze manier. En dan heb je je spare rib dus ontvliest. Nou, hier zit een flap aan, die kan je eraf snijden. Ik laat hem voor vandaag lekker erop zitten. Dat werkt prima. Je draait hem om en dan gaan we hem kruiden. De rib mag er royaal overheen. Ze gaan best een poosje op de barbecue, dus je mag best een beetje smaak geven. En het is een rub, dus nou ja, dat betekent wrijven. Dus wrijf ook die rub lekker op je ribbetje. Op deze manier, hier ook. Een lekker laagje eroverheen. En ook de andere kant geven we even. En dan mogen ze op de barbecue. De spare rib gaan we maken op de Weber Master Touch. En dat is eigenlijk de beste barbecue om spare ribs op te maken. We gaan de barbecue vullen met briketten. En op de ene maken we gewoon reguliere ribs. Daar gaan we helemaal niks aan doen. En we maken spare ribs op de 3-2-1 methode. We zullen de filmpjes naar elkaar doorlinken, zodat je ook kan zien wat het verschil is. Maar de startopstelling is bij allebei gelijk. We gaan namelijk de barbecue vullen met briketten. Zorgen ervoor dat hij zo rond de 100, 120 graden is. En dan gaan we lekker aan de slag. Nou, hij hoeft niet helemaal vol. Klein beetje hete briketjes erin. En dan mag het rooster terug op de Master Touch. En dan kunnen we, nadat hij opgewarmd is, aan de slag. Voor deze spare ribs zetten we de schuif onderaan op de rookstand. En bovenaan gaat hij half dicht. Mooi. De barbecues zijn op temperatuur, dus we gaan de spare ribs op de barbecue leggen. Daarna gaan we wat rookhout toevoegen en gaan we de spare ribs eerst een poosje roken. De barbecue is mooi op temperatuur, zo'n 130, 140 graden. Wat we gaan doen is dat we de ribben indirect op de barbecue leggen. Dat is dus boven het gedeelte waar we geen briketjes onder hebben liggen. En daar gaat een klein beetje rookhout bij. Het is echt maar een handje. En dat mag direct op de kolen. En als je dat doet, is wel belangrijk dat je direct de deksel sluit. En voor het hele mooie kan je ook nog een keer die deksel een kwartslag draaien. Zodat je hier de hitte hebt en de rook dwars door je hele ketel heen gaat voor extra mooie smoky flavor. Deze hebben we al even aangezet. Je ziet hier de rook al lekker komen. Zo krijgen we van die mooie smoky ribs. Nou, het heeft iets langer geduurd dan we dachten. We gokten zelf op 2 uur. Het is 2,5 uur geworden. Maar je ziet hem een beetje terugtrekken. Dan wordt het tijd om de spare rib eraf te halen. We gaan hem inpakken en weer terug op de barbecue leggen. We pakken de spare rib dus in butcherpaper om hem nog wat verder te vermalsen. Nou, om hem echt goed mals te krijgen heb je ook vocht nodig. En wij gebruiken in dit geval appelsap met een beetje bourbon en een klein beetje appelazijn. Daar mag best wel een beetje van bij. Het zorgt ervoor dat de rib een beetje gaat stomen. En nog net even wat malser wordt dan als we dat niet doen. Gewoon royaal eroverheen. En om hem echt botermals te maken gebruiken we ook 2 klontjes boter. En dan is het vrij simpel. We pakken hem in.
En dan mag je terug op de barbecue voor nog een uurtje, anderhalf. En daarna gaan we hem sausen. De sparerib heeft 1,5 uur indirect op die barbecue gelegen en hij is ingepakt. Dus we hebben hem wat vermalst. We gaan hem nu uitpakken. En dat uitpakken, dat doen we zodat we er zo nog een klein beetje barbecue saus overheen kunnen doen. En die barbecue saus die heeft een functie. Dat is namelijk erg lekker. Maar we willen die karamelliseren. Dus dit mag weg. En je ziet hoe mooi die al ingedikt is. We doen er een sausje overheen. En kies gewoon je favoriete barbecue saus. Geef hem een lekker laagje. En het enige wat we nu hoeven te doen, want de sparerib is echt al wel helemaal gaar, is dus voor te zorgen dat die barbecue saus karamelliseert. Ik denk dat het ongeveer een half uur gaat duren. Barbecue blijft ondertussen gewoon zo rond de 120 graden. De sparerib heeft, ik denk een 3 kwartier zo indirect op de barbecue gelegen met een mooi laagje saus. Je ziet dat de saus lekker gekarameliseerd is. Het is tijd om hem eraf te halen. Een 3-2-1 sparerib van je Mastertouch is altijd een goed idee. Moet je eens kijken hoe mooi die erbij ligt. Dit is echt een leuke manier om je spareribs te maken. Dus 2 uurtjes roken, 2,5 uur. Dan pak je hem in met iets zuurs. Wij hebben dus appelsap, een beetje bourbon en een beetje appelazijn gebruikt. Klein beetje boter, ingepakt. Je laat hem 1,5 uur liggen. Dan nog een 3 kwartier met een mooie barbecue saus eroverheen. Zodat hij mooi gaat glimmen. En dan heb je dus een 3-2-1 sparerib van jouw Mastertouch. Bedankt voor het kijken. Steek hem aan en tot de volgende aflevering.